Ook al ben je in het begin heel erg bang, ik zou gewoon doorzetten, want je vindt wel zelf wel je weg. Ik ben Maxime en ik ben 15 jaar. En ik ben Pascale en ik ben 16 jaar en wij zitten in de vijfde op het Paars Lyceum. Wij zijn naar Spanje geweest in een klein dorpje in de buurt van Valencia. Wij zijn 7 weken weg geweest in totaal en ja, het was echt een hele leuke ervaring. Als eerste indruk was wel heel erg anders. De relatie tussen leerkracht en leerling was zeg maar wat informeler. De leraren werden ook bij hun voornaam genoemd. Zij hebben zeg maar allemaal één niveau. Het leersysteem is wel anders. Ik heb geleerd om meer open-minded situaties binnen te gaan en andere verschillen te zien. En om mensen hun cultuur en gewoontes op een andere manier te kijken en te accepteren. Zeg maar. Ik heb meer van de Spaanse taal geleerd en meer over de Spaanse cultuur. En geleerd meer te wennen aan nieuwe indrukken en openstaan voor nieuwe contacten. Eerst moesten we kijken hoe lang we wilden gaan en toen wilden we echt zo kort mogelijk. Maar toen we daar eenmaal waren, wilden we echt niet meer weg. Het was wel heel fijn dat wij met z'n tweeën daar waren. Je hebt een beetje in het midden heb je een beetje een dipje, zeg maar. Omdat je dan gewoon best wel Nederland mist of je alleen kan voelen. En dan is het wel fijn dat je ook gewoon iemand hebt die je van thuis kent. Dan kan je daar wel echt steun in vinden. In het begin had ik er best wel veel stress voor en vond ik het wel heel spannend om naartoe te gaan. Maar toen ik daar eenmaal was, heb ik het echt geweldig gehad. En ik ben heel blij dat ik deze ervaring heb meegemaakt. Ook al ben je in het begin heel erg bang, ik zou gewoon doorzetten. Want je vindt wel zelf wel je weg. En je maakt echt een van de leukste dingen mee in je leven. Ik al sinds van heel jongs af aan naar het buitenland en gewoon een beetje de wereld ontdekken. Maar nu ik dit eenmaal heb gedaan, weet ik wel dat ik het aan kan. Omdat het echt heel leuk gaat zijn. Ik wilde al voordat we hierheen gaan, wilde ik in het buitenland studeren. Een van mijn opties daarvan was ook Spanje, dus het was zeg maar een soort test om te kijken of ik dat leuk zou vinden. En eigenlijk heeft dit wel nog meer gemotiveerd om dat te gaan doen of iets in het buitenland te doen. Adeo!